Bij Heerenveen wie er een nieuw systeem. Er wie een meer kansen en er wie meer amusement. Maar uiteindelijk gingen de punten naar FC Utrecht. En Cambuur kwam dit weekend net in actie. Maar de peteren met de nieuwe trainer die ben in volle gang. Mijn naam is Arjen de Boer en dit is de Sportcast van Omroep Friesland. Maar 2 puntjes verschil zitten er tussen de beide ploegen. En in dit geval in het voordeel van Sportclub Heerenveen tegen FC Utrecht. Het is ongelooflijk dat Heerenveen nog net een doelpunt maken had. Want wat had het een kansen kregen al in deze eerste 13 minuten. Het moment waarvan je wist dat het komen zou, daar is hij dan. En het is Sidney van Hooijdonk. Bij zijn 6e doelpunt van dit seizoen scoort hij de 1-0 van Sportclub Heerenveen. Goeie bal wel op, Doefie Casron. 6 medegebied kan die ik uithalen. En dan scoort hij ik nog. Dat zul je toch correct, yes is. De eerste kans van FC Utrecht. Het is ongelooflijk goede bal op Doebikas die het onneemt op zijn vast. En dan vernietigt het Utrecht het keihard als een kanoenskogel. In de Kussing voorbij Andries Noppert. En die had hem alleen nog maar Jet Soef in de Kussing. Maar Sanjan die bloot die bal, maar zit er niet scoren. Oh nee, dan scoort hij ik nog. De 1-2 is. Oh, ongelooflijk. Dat verwacht hij toch eigenlijk net. Ja, en de heren zitten er weer klaar voor. Zeker. Geert van Thun, Roel de Vries en Andor Faber. Jongens, laten we weer uit aanzetten met 3 stellingen. Is het 4? Het is weer 4. Oh. Roelof, voor jij de eerste. Ja? Het contract van Rami El Hash moet zo gauw als mogelijk verlengd worden. Ja. Geert van Thun, Oh, ja. de nieuwe Cambuur-trainer, die zit je in NEC al op de bank. Nee. Zo, stellig. Heel Ja. stellig. Ja. En dan Andor. Zullen we iets met zwager, meidje? Zeker. Nee, een zwargen. Oh. Nee, of Oh. mag je zo niet zwargen? Nee, eerste stelling. Oké. Als George Ulte komt, dan is Pascal Bosgaard, Takkum hier, net meer bij Cambuur. Net met bij Cambuur, dus als ik nee is hij nog wel bij Cambuur, dan zeg ik ja. Oké. En dat betekent dat dan Pascal Bosgaard weg is. Die is Ja. voort. Ja, oké. Nou goed, zullen we het aan verder hebben? Eerst naar Roelof. Want Roelof dossier Ja. is in het Abelense stadion. Snunt een beetje Jel Vieven. Nou ja, hoe voelt die het nieuwe systeem van Casey Wonderboy? Nou, ik had die wedstrijd zien en dat er ook goed heeft. Jouw rijden, goed voetbal. En ik had er even nog nijtacht. En de Horst natuurlijk van pittige opmerkingen en uitspraken. Dus ik had even nijtacht door die wedstrijd. Dan komt hij. Het kan soms raar in het voetbal. Pardon? Het Het kan kind? soms raar in. Het kind soms raar in. Nou, we Is hebben dat- kop ik al boven het artikel. Nou, Ja. dit is... Dit is een woord. Dat is een bout Die had ik dus even door nijtacht. Ik denk, nou, hier kom ik mooi. Nee, maar wie dit misschien wel de beste 44 minuten van dit seizoen? Ja, dat klopt. Ja, vrienden weekend na de wedstrijd in Volendam had ik in de eerste helft in de rust had ik twitterd van wie dit de minste 44 minuten van dit seizoen nog nou daar. En er kwamen best wel wat reacties op van mensen die vonden dat wel. Maar nou, Die hele alsnog. familie weer appen. Ja, dus al mijn familievolgers. Nou weer het ons het wie echt goed. Wie goed leuk Maar voetbal. wat maakt het dan zo goed? Kwam dat terug, dat nieuwe systeem? Ja en nee. Zo Heerenveen had wel goede voetballers. Dus als een Anas Tahiri wat meer in de controle komt te spelen en het speel voor hem had, kan die strooien met Paaskes. Tahiri kind dat ik. Olsen komt wat meer in zijn kracht. En Rami El Hash is creatief. Dus er zijn al die goede voetballers die beter onder de bal komen. Maar ze zien nou het systeem. Ik zei hier ook dat ten opzichte van FC Utrecht, dat zij die bal heel tijd tussen de linies in echt heel goed kregen. Dus tussen de linies kwam er heel tijd meer ruimte. En ze kwamen heel tijd met de vrije man. Werd vrije man. En dan werd ik gewoon tik, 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 kans. Tik, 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 kans. En pas na een uur hier Utrecht, dat was mij een beetje terug. Toen verloren ze dat. Maar het roinde konsen had ik daar zei. Ja, het wie qua expected goals wie ik 1,7 ten opzichte van 0,4 van FC Utrecht, wie een gigantisch verschil. Net nog maar 2 keer eerder gebeurt dit seizoen in de Eredivisie dat verschil zag groot wie je wielst op Chimpartij toch wint. Ja. En, Maar nog eventjes, hoe dat nieuwe systeem, want wat voor systeem plakst je nou op? Voor jou het rijden? Ik ga Kees verwonderen vrienden week vragen van hoe zou dit nemen? Nou, voor jou het rijden. Maar hij speelt het met Olsen op de rechterflank. Ja. En dat is eigenlijk meer een middenvelder. Dus had hij hier heel bot inzaakt, dan speelt het gewoon eigenlijk voor jou 4-2. Voor jou 4-2. Oh nee, dat kan dan weer Met niet. Tolverman. Ja, met Tolverman. Nee, Ja, Voor jou 4-2. Kist ik voor jou jou aannemen. 2. Kist het ik voor jou, nou ja, en dan Voor jou draaien in een 2. Voor jou verdedigers op Line, dat is wel duidelijk, hè? Ja. En dan daarvoor kist ik ze dat Haaien en Tahiri dan de 2 binnen en dat Olsen en dan. Maar Olsen had de vrijheid om helemaal naar binnen te lopen. Ja, maar het is net echt naar rechts boeten. Nee. Dus ik vind het net die.
die rogsboeten in de fjouwertrijsysteem. Maar vies dan eigenlijk dat misschien hij wil kiezen maar voor Timossi? Wat wel een echte Rjogsboeten? Als je met twee echte vleugelspelers voetballen, was wol. Maar ja, Ingen is hij goed genoeg. Hij vond nou weer even niet, maar onzichtbaar. En dus Ingen is hij goed genoeg. En twee, ja, wil hij dat? Wil hij per se maar vleugelopvallen spelen? Of wil hij zelfs dit? Want op dat middenveld werd het nou een soort van het werd een beetje een Ruud in de fjouwerkant van FC Utrecht. En als dan dat Ruud-haast van Jervingen, zwagen er heel tijd voor dat ze heel tijd die vrije man in dat fjouwerkantje van Utrecht voelen. En dat is wel lekker. Dus dan haast heel tijd de romte op het middenveld. Nou, zo dit keer, dit is maar vies te technisch. Ja, Roelof die had het in de uitsturing snel en Witline. En ik moet zeggen, de verbaasde blikken van technicus en regisseur die vliegen over de tafel. Zeg, wat had die jongen door? Ja, Waar is hij? Waar is hij? Dan lees ik dan maar uit dat het voetbal is. En, zo. En dat ze Albertje en Alver spelen. En dat Jervingen volle beter is, maar wel in gelijk zit. Nou, ja, precies. Ja, dat is eigenlijk... Ik dat nee, ik snap het wel, ja. Emanuelsen naast me ziet. En Urbi Emanuelsen is een beetje de Ole Tobiasen van Sportclub Jervingen. Die is assistent-trainer bij Utrecht. En die ziet naast mij op de pas. Tikkeltje overgewicht, hè? Die had... Kijk, dat is Ole Tobias bedoeld. Dat is toch slecht dit weer. Hè? En hier een eerke in. En dus contact met de dugout. Dus hij ziet twee plekken naast me. Dus zo nou en dan praten met de dugout. Nou ja, de eerste helft gebeurde net volle. Want ja, dat liep natuurlijk nergens op het Utrecht Chenlied. Maar de tweede helft. Hier die dus ik hoor dat Ruud in het fjouwerkant op het midfield. En daar ziet hij een beetje over te praten. Dus eigenlijk is het gewoon van Urbi Emanuelson en Sistje een beetje... Nee, ik zou het eerst zelf op radio. En toen nam Emanuelson niet naar het oer. Ja, natuurlijk. En die zei dan... Ja, Ruit, vierkantje. Hey Henk, Henk. Dat heb je goed gezien, Roelof. Ik ga het even doorgeven. Wacht even. Ik hoorde die net in het Fries naast me. Nee, flauwkul natuurlijk. Maar wat wel heel grappig weer is dat het 1-1 is. Ja. En dat FC Utrecht een corner krijgt. En voordat die corner naam wordt... Rob, hij praatte net zo vaak met de bank, maar toen praatte hij met de bank en zei... Boys, dit wordt de 1-2. Dus ik zeg, maar nog even nodig. Dus het live verslag die corner komt. Boom, 1-2. Dus ik ging me live even in de YouTube. Ik van, Urbi, wat doe je nou? Hoe weet je dit? Hij zei, ja, hij hier hem al op DVD shoot. Die zijn we gewoon goed in. Nou ja, San Jan die knalde hem, die kapte in als centrale verdediger. Trein man uit de sketting in de kruising. Zeg die goal letten voorop. Ja, precies. Dus zo zijn we hier goed in. Hij slalomde toch op een hele leuke, creatieve manier er toch in. En de week die hem oordwarp te pakken eigenlijk. Vleien treien, Jervingen verdieren is op oor. En daar rent die gewoon tussen terug. Die tussen terug en die is even Noppert komt net haar, Krijg net. Hè? Zullen we hem jet hebben? Ik heb begrepen, Andries Noppert heeft bij de huisdokter West. Had een piepje in. Ja, tinnitus. Ja, tinnitus. Zou het. Maar dat tik ik van die kanaal van Doevikas. Het twee dan. Ja, maar Doevikas wie nog mooier. Die wie hut. Die echt een hele mooie goal. Zij skaten 3 keer op goal. 2 keer in de kruising. Ja, effectief. Maar bracht dit systeem nou genoeg spektakel, Visto? Ja. Dus hij maakt je met Rogge in? Ja, maar dat gaat hij. Hij gaat hier absoluut met terug. Want de spelers binnen ik vol blieden maar. Sven van Beek has dan nog gespeeld. Tevreden wie de blied mij. Tahiri speelt het weer, die is een blied mij. Is Halilovic een blied mij? Dat denk ik net. Nee. Dat denk ik net, nee. Toch iemand die er wat minder blied mij is. Nee, maar dan nog een Rami Al-Hash is heel blied mij. En die mag dus verlengd worden, Visto? Dat contract? Ja, dat viel wel eer toch. Dat zien we toch al eer dat die jongen nou op stoom is. Omdat hij nou een goede held te spelen heeft in Volendam en nou in een goede wedstrijd. En zijn hoek. En hoek, altijd lastig, Trijken scoort. Maar het is natuurlijk is opportunistisch. Vreselijk opportunistisch. Ja, maar ik vond daarvoor al dat die jongen moest echt volle tiert stekken, dan kind dat er samen gewoon nu komen. Maar dat shot iedereen. Dat hoeft echt net maar dat doet ze toch wel. Hij is het al hier en die. Ja, maar hij is nog maar 20 of 20 zelfs. 21 volgens mij. Hij is al jong. Ja, dus gewoon verlengen. Ja, ik zou nou wel verlengen. Ja. Want Ander, Visto het eigenlijk logisch dat Kees van Wonderen het systeem omgooit. Want ze hebben ommers toch gewoon zo'n punten hellen met een redelijk defensief systeem. Ik vind het wel logisch, want Jervin had de ambitie om het Abel Enstra stadion weer vol te krijgen. Nou ja, en wat ik dan Sjoen van de wedstrijd en wat ik van Jim mij kreeg, krijg je dat net maar het spul ze altijd in de eerste 10 wedstrijden spelen waard. Dus dan vind ik dit logisch. En dan is het echt mooi om te zien dat het die zijn eerste wedstrijd voor het dadelijks wat opsmiet. Ja, geen punten, maar wel ook liep maar lege hand. Ja, dat wel, maar je hebt wel de supporters zullen wel mijn soort van tevreden gevoel naar hoe sta die in binnen. Van we hebben toch wel kansen. We hebben mooie wedstrijden. We hebben op het puntje van de stoel zitten. En uiteindelijk valt het kwartje de oren keer weer die kant op. Ja, dat komt wel goed.
Ja, en dat was persoonlijk wordvierder van Kees van Wonderen. Dat is wie is mij de wijziging van dit systeem natuurlijk. Voorzitter van de Kees van Wonderen fanclub. Ja? Ja, hij is pragmatisch. Dus hij naar bevindt van zaken en dan wijzigt hij. Ja, dat is volgens mij een hele goede eigenschap als trainer. Net altijd maar heel star een bepaald systeem hanteren. Word ik gewoon zien, wie is het onder, wat voor spelers heb ik en daarna handel je. En hij zei dat hij al vaker het gevoel hier van, dat klopt iets net, het rit net lekker, de automatisme zit er net in. En vandaar deze switch. En hij vindt dat het nou beter klikt. En dat vies touw ik. Dat is onnauwtaal. Als Kees het vindt. Als Kees het vindt, vies touw dat ik. Maar toch, aan de andere kant, Geerdo is al zo lang mooi. Ja. 3 keer verliezen en het wordt weer defensief. Nee, dat denk ik bij Kees van Wonderen dus net. Dit is net een man die leeft bij het opportunisme, zoals dat tamelijk gebruikelijk is in het voetbal. Dit is een man die denkt er goed over na, kondigt er direct aan, docht dan vervolgens ook wat hij zei, rek het net in de war. Deze man rekt het net in de war van een 2-1 verlies in Utrecht. Al die jongen tot stand kwam, dus ik denk dat hij dit wel trots heeft. Vies het eigenlijk een goede trainer? Ja. En waarom dan? Ja, omdat hij rustig blijft. Omdat hij rust uitstraalt, omdat hij een idee hoe voetbal in heeft, omdat hij net benauwd is om te zeggen van godverdikke, dit werkt het net lekker, ik doe dit oors. Ja. En dat net moeilijk hoe dat, maar dat dus ergens in Volendam is. Nou, dat is een slechte, dat moeten we niet meer hebben. Ik ben nou overtuigd. Maar dat oors. Ik vind het prachtig. Hij heeft nou wel zoveel veren in zijn kont hoor. Ik denk dat hij hier binnenkort wel weer eens een keer deel komen worden. Dat brengt u bij de derby, jongens. Nou is dat zo. Tak een week zit Kees van Wonderen hier om deze tafel. Nee, dat is Mag ik er dan niet bij zitten als vastzitter van je fanclub? Nou, daar komt ze sowieso bij. Rolop, daar komt ze. En ik ga hier 2 kaartjes, 2 vrijkaartjes van de Friese derby. Oei. Heerenveen, Cambuur. Dat is de Friese derby. Dat is de Friese derby, toch? Ja. Nee, dat ik net zei, Heerenveen, FSC of zo. Maar een Friese derby. Ik een Friese derby, ja. Maar dit ben een kaartje van Heerenveen en Cambuur en die kan meesken winnen. Maar dan moeten we nog betekenen van hoe ze, als ze die meesken die kaartjes winnen kunnen. En dan hebben we even een brainstorm. En we zijn van misschien een prijsvraag. Waar scoorde het laatste doelpunt van de laatste Friese derby? De treien. Moeilijke vraag. Ik vond het te makkelijk. Ja, ik vond hem te makkelijk. Want elke niet weet dat Joost van Aken is. Ja. En toen zei de Sto... waar maken het eerste doelpunt van de Friese derby? Ja, maar dat Tahiri. Ja, dan ken dat ik het. Maar dan het tweede doelpunt. En waar maken nou die liedmaker? De liedmaker. Dus dat wordt de vraag. Waar maken dus net de treien, maar waar... Nee. Maken de Ierningen. De Ierningen. Het gaat om de eerste liedmaker. De eerste liedmaker. Ja. En goed. Dan mag je dat sturen naar sport@ Nee, sport. Wacht even, ik heb toch het idee. Ik heb toch op ieder woord manier zei mijn radio inborst dat dit net lekker oorkomt. Nee? Nee, dat moet even oor. Oké, wat was precies oor? Was dat dan van mijn radiostem? Ja, nee, maar pak de camera. Ik pak even de camera. Dus als je hem weet, wat de liedmaker maken in de derby van Maaien Aronier tussen Heerenveen en Cambuur, de liedmaker van Cambuur, stuur dan eventjes een bericht naar sport@omroepfriesland.nl en win deze 2 kaartjes van de Friese derby. We trekken de goeie eruit en als er nog een mooi verhaal bij hast, dat zou best eens helpen kunnen om die 2 kaartjes te verzinnen. Sport@omroepfriesland.nl en doch dat vol en doch dat vol voor komende toonsdag. Nee, en het gaat wel voor de duidelijkheid om de Ierningen. Het gaat net om de 2-2. Nee, dat zei ik Nee, oké. Nee, dat zei de liedmaker. Nee, hij zei de eerste liedmaker. Oh. Maar hebben wij telefoon, jongens? Goeie. Ja, goeie. Ja, goeie. Kruis. Goeie. Goeie, laat hem groeien. Goeie, laat hem groeien. Hey, Gert, wat vond jij van Heerenveen tegen Utrecht? Ik heb gisteren die wedstrijd thuis, zaterdagavond heb ik hem helemaal zitten kijken. Ja, en Heerenveen eerste helft superieur 3-0 voor moeten staan. En Utrecht 2 geweldige goals en hebben een lucky overwinning gehaald. Dat vond ik. Ja, het was een gestolen overwinning. Ja, zo kun je dat wel zeggen. En het spel van Heerenveen verraste mij wel die eerste helft. Dat vond ik Heerenveen heel fris voetballen. Eigenlijk nu met een soort 3 spitsen, hè, met een andere rol voor Saar bijvoorbeeld. En ik vond het spel van Heerenveen bij fases gewoon heel erg aantrekkelijk. En wij hadden Barkas, we noemen hem nu al in Utrecht El Salvador. Want ja, die heeft heel veel reddingen moeten plegen. En we hebben 2 geweldige goals zelf gemaakt. En inderdaad, een gestolen overwinning. Ja. Maar waarom was je er niet bij, Gert?
Ik ben ook nog, want ja, dat weten jullie natuurlijk wel, nog steeds ook ergens trainen. En ditmaal in Montfort, een fusieclub in de regio. Via een sponsor van FC Utrecht ben ik daar weer terechtgekomen. Want ik wil ook nog altijd op het veld staan. En die moesten ook spelen bij Monnikendam uit trouwens. Dat valt ook niet mee. Maar die hebben we gewonnen met 4-0. Dus vandaar dat ik er niet bij kon zijn. Okay. Was dat ook een gestolen overwinning of was dat wel terecht? Nee, Arjen, dat was een eclatante overwinning met super Montfort. Eclatant. Monnikendam uit, altijd lastig. Zeker. Altijd lastig, Monnikendam uit. Ja, maar Gert, is er bij Heerenveen voor jou, is er één speler die er echt uitspringt? Nou, ik vind eigenlijk wel Heerenveen een sterk collectief. Van Hooijdonk is er altijd bij. Hij was nu ook weer bij de goal betrokken. En dat vind ik wel een hele jonge, talentvolle spits. Saar moet ook nog even wennen aan die linkerkant, vind ik. Dus dat zijn wel jongens die bij mij altijd eruit springen. En ja, ik ben natuurlijk helemaal lyrisch over die keeper van jullie. Wij hebben een goede keeper, Barkas. Maar die keeper van Heerenveen is natuurlijk ook een held, een cultheld. Echt een grote Fries. Hij lijkt ook een beetje op jou, Arjan. Weet je, ook zo groot en sterk. Lelijk. Sterk. nee, maar die vallen mij wel op. En ik vind Heerenveen, die gaan gewoon meedoen straks. En die gaan zich ook gewoon plaatsen voor die play-offs. Gaat Noppert ook mee naar het WK, Gert? Als ik verga was, zou ik hem meenemen. Ja, want volgende week vrijdag dan wordt de definitieve selectie voor het WK wordt bekendgemaakt. 11 november. En wat jou betreft zit Noppert daar dus bij, Gert. Ja, hij zal een rol gaan vervullen, denk ik toch in de penaltyreeks. Want je moet je voorstellen, jongens, als je een penalty moet nemen en er staat zo'n verschrikkelijke reus in die goal, dat maakt ongelooflijk veel indruk. En dan verander je iets, snap je? Dat heeft hij ooit natuurlijk gedaan, Van Gaal, met die keeper uit Engeland. Hoe heet je weer die lange? Krul, ja. Krul. En Noppert wordt de Krul, denk ik, van de selectie nu. Ik denk wel dat hij meegaat. Ja, anders gewoon links in het hoekje toch, altijd raak. Penalty, links in het hoekje. Links in het hoekje. Nee, maar die Noppert is natuurlijk een ongelooflijk imposante verschijning. Een reus. En je moet er maar aan gaan staan als je een penalty moet nemen met hem. Ja, even wat anders, Gert. Want Sjors Ulte, die wordt hier genoemd in Leeuwarden als mogelijk de nieuwe trainer bij Cambuur. Nou, heeft hij natuurlijk gewerkt bij de jeugd bij FC Utrecht. Jij zit daar ook veel. Ken jij hem een beetje? Ik heb wat research gedaan voor je, Arjen. Ik heb wat mensen gebeld. En ik weet dat hij enorm geïnspireerd geraakt is, ook door Erik ten Hag. Net zoals mijn zoon Rick heeft ook Sjors Ulte Erik ten Hag lang meegemaakt. Sjors heeft in die tijd heel veel indruk gemaakt, ook bij de jeugd. Ook met zijn trainingen. En ook het vermogen van Sjors is, ik denk dat het niet onbelangrijk is, dat hij ook altijd heel goed samenwerkt met de mensen om zich heen. Want hij heeft Rob Alfle bij hem genomen. En als ik dan het bruggetje maak bijvoorbeeld naar Cambuur, waarvan ik denk, door Pascal Boschart en Martijn Barto zijn jongens die wel heel erg goed zijn en goed bezig zijn, moet je wel een trainer hebben die ook wel met zijn staf heel veel ruimte geeft. Dus ik heb een positief beeld gekregen van Sjors Ulte. Hij is pas geleden nog bij ons in een uitzending bij een Berg Sport geweest op RTV Utrecht. Daar hebben we ook nog een tijdje met hem zitten praten. Is weer fris, is gretig en de manier van voetballen van Cambuur, dat denk ik ook wel raakvlak heeft met de manier waarop Sjors Ulte wil voetballen. Dus ik heb wel een positief beeld van die jongen gekregen. Ja, maar waarom zijn er dan raakvlakken, Gert? Omdat ze allebei, zeg maar, Cambuur wil graag aanvallend voetbal spelen en dat wil hij ook? Ja, dat denk ik wel. Dat vind ik ook. Want bij het Cambuur, want het is natuurlijk wel hartstikke goed gedaan door Henk de Jong met zijn jongens om zich heen. Die hebben natuurlijk een bepaalde manier van het voetballen. Dan moet je wel een coach hebben die niet op de counter wil spelen, die wel initiatiefrijk aanvallend voetbal wil spelen. Want dat past, vind ik wel, bij de groep van Cambuur. Ondanks het feit dat ze niet zo hoog staan, vind ik dat zij het wel altijd van het voetbal moeten hebben. En daar past volgens mij een type als Ulte zeker bij. Ja, en dan neemt hij misschien dus wel Robbie Alfle mee, want daar werkt hij graag mee samen. En die ken je natuurlijk wel goed. Die heeft hij ook nog gevoetbald trouwens in Leeuwarden. Ja, Robbie heeft ooit onder mijn leiding gespeeld. Werd niet echt een groot succes. Maar ik denk dat niet. Ik denk juist dat wat er nu zit, ik krijg over Pascal Boschart en Martijn Barto ook heel veel goede reacties. En ik weet dat Pascal Boschart bij IJsselmeervels heeft gezeten. En toen ook al een hele behoorlijke en goede inbreng had
Ik zou dat niet veranderen. Ik zou zeker niet Pascal Boschart en Barto weghalen. En ik zou zeker niet nog een extra man meenemen. Dat zou ik niet doen. Ik zou, als ik de nieuwe trainer was en zou worden van Cambuur, zou ik dat juist koesteren. En ik zou juist heel erg met die jongens samenwerken die er al zitten. Omdat zij wel bewezen hebben dat zij gewoon heel goed zijn. Maar is het niet handig juist, Gert, voor een nieuwe trainer dat je een vertrouweling bij je hebt als je helemaal nieuw komt bij een club en een staf die al jaren samenwerkt? Ja, dat wil je als trainer wel zelf graag. Je wil zelf wel altijd mensen meenemen waar jij mee kan klankborden. Dat is wel zo. Aan de andere kant denk ik dat er nu een situatie bij Cambuur, die jongens die daar zitten, nou, die hebben hun sporen verdiend. En om nog een extra man erbij te halen, dat is wel voor de hoofdtrainer zelf lekker. Dat wil je ook wel graag. Maar in dit geval bij Cambuur, want ik vind wel dat Pascal Boschart ook wel het hartstikke goed doet. En als je dan nog een extra man meeneemt, waarvan jij als hoofdtrainer natuurlijk ook heel veel mee... Ik denk dat dan de schoen gaat wringen, in alle eerlijkheid. Ja, maar dan kan je ook zeggen, we nemen een manager. Dan nemen we niet een veldtrainer à la Ulte, maar dan nemen we gewoon een manager. En dan heb je al 2 veldtrainers met Boschart en met Barto. Dat kan ook. Dat zou je ook kunnen doen. Je zou ook een ervaren iemand neer kunnen zetten die in zijn nadagen is of die nog leuk vindt om wat te doen. En dan kunnen ze jou ook bellen dus. Nee, ik heb het hartstikke... zo'n type als ik zouden ze wel eigenlijk... Ja, toch? Dat zou eigenlijk heel goed zijn. El Salvador. Ik heb altijd een kwartje bij me. Nou, ik heb zelf hartstikke goed Utrecht. Je weet, Arjan, ik zit aan de commerciële kant. Ik combineer dat met een aantal dingen. Dus ik heb het hartstikke goed en ik heb het enorm naar mijn zin in Utrecht. Maar zo'n type die nou gaat samenwerken met zijn veldtrainers... Want ik heb wel de indruk, maar daar kunnen jullie nog veel beter over oordelen dan ik... Maar dat die Boschart en die Barto met die groep wel chemie hebben. En ik denk dat je moet uitkijken dat je dat niet gaat verstoren. Goed zo. Hey Gert, hartstikke bedankt dat je even aan de telefoon wilde komen. Graag gedaan jongens, groetjes daar hè. Ja, en let hem groeien. Jo. Let hem groeien. Bye bye. Wel mooi. Hij weet toen ik trainer van Cambuur, toen ze spelen in Utrecht. En toen spelen Alphen en ik mooi. Ja. Kijk even. Googeld, waarschijnlijk, ja. 3-0 achter. 6 minuten 3-0 achter. 3-0 achter. 6 minuten in je trein. Dominique Vergozen, Verrier, Sander van der Heijden, 4-3. Ja. Van? Wie scoort het winnende? Dat Leonard van Utrecht. Ja. Roman Elissen, ja mooi. Ja. Maar goed, Andor. Ja. Dat was nice. Is dat zo? Ja, dat was nice. Oh. Want hoe de nieuwe trainer van Cambuur. Dat George Ulte wordt. Ja, nou, wordt het George Ulte? Nou, die kan lieken het wel op te gaan, ja. Je jaren de alle dagen een heel soort zaken en die beziek je dan te verifiëren bij Cambuur, bij de club. Alleen nog Foukeboy wil daar niks over loslaten. Die gaat net in op NAM, die gaat net in op wanneer ze een trainer omstellen. Dus in die zin is er vanuit de club nog niks te melden. Maar er is een zaakwaarnemer. Ja. Signaleert in Ljouwert. Ja, die geruchten gaan dat de zaakwaarnemer van Ulte Joert in Ljouwert is. Wat wel wis is dat er vreed een peteerwest had. Tussen een deel van de rier van commissarissen van Cambuur en George Ulte. Bert Hollander? Ja, die zit er ook bij. Maar de rier van commissarissen, waarom doet Foukeboy dat net? Dat is een goede vraag. Foukeboy is technisch manager. Die is formeel Sjoen technisch directeur. Dat wie je 1 september Gerald van der Belt. Alleen nog, die is eigenlijk stilzwijgend ophouden met die technische portefeuille. Het Cambuur via de heel nog je meidiening zo dienen. Maar die het gewoon, ja, die is daarmee ophouden per 1 september. Dus formeel Sjoen zit Cambuur nou zonder technisch directeur. Want Van der Belt hoort hem nou vooral het wandelen met het stadion. Ja. En misschien ook de maatschappelijke taak, toch? Ze doen een heel soort, door ze nog met BV Sport? Ja, nou, ze hebben natuurlijk hun eigen stichting Cambuur Verbindt. We maken een heel soort maatschappelijke projecten door. Alleen het is natuurlijk wel apart dat je als club dat net communiceren en dat net naar boeten brengen. Want wij wisten er beide niet van, nee. Het kwam voor u in die zin. Tuurlijk, we wisten wel dat Van der Belt een meertal is. Hij zal meertal is op het stadion. Dat is wel altijd wel zijn. Maar dat dit zo'n formele kwestie worden is. Dat hij echt formeel afstand die had van die technische afdeling, zeg maar zeggen. Dat is mij ongeën. Ja. Maar goed, die communiceert. Die hele top in de club die gaat op de kop. Want ze binnen het wanden om de structuur op een interiortje. Dat zal de komende man, ik denk altijd aan zijn winterstop is, zal dat wel, daar zal wel meer hoe bekend worden. Ik denk eigenlijk dat ze er een derde directeur bij helje zullen, die dan de technische zaken van zijn rekening neemt. Ja. Dus een technisch directeur, waar maak je dan weer over? Hier kennen, maak je dan ook nog een technisch manager.
Ja, maar goed, en hoe komt het dan? contract van de technisch manager in toch? Ja, en we hebben Fouke Boy, die hebben wij in de studio hoor, in de podcast. Is nou net. Nee. En die zei van, hij ziet toch een beetje van, viel ik wel genoeg vertrouwen? Hij ziet een beetje in het ongewisse van, wat wil ik nou eigenlijk? Hij twiefelde. Althans, ik wie er net bij. Maar hij twiefelde behoorlijk. Beluisteren. Ik vond dat hij nogal al zeer twijfelredig wie hoor, wat hij moest. Ja, hij van de appeteer, hoe is ze? Nou, die bloot denk ik net. Dat gevoel, Jochius. Ja, dat gevoel kreeg ik direct bij, ja. Hij had zijn twijfels in een peteer met Attegraaf op tafellijn. Dat is ik al nu, want Van der Belt wie natuurlijk formeel Sjoen als technisch directeur, nou ja, zijn baas, om het zo maar te zeggen. Maar hij had nou met Attegraaf praat. Hij had eerst met u praat en daarna met Attegraaf. En toen met Attegraaf, de juiste volgorde. Dat is echt de volgorde. Want niks ziet je horen, Matten. Maar daar had hij zijn twijfels op tafellijn. En Fouke Boy zei nou, ja, leuk en aardig, mijn toekomst, het doet er net aan, want we hebben nou iets oors op te lossen. En dat is die positie van ik neem op vol omdat er praat is ik toch Fouke Boy, maar Charles Ulte. Maar dat denk ik kan weer wel om. We praten in alle geledingen praten we met hem. Directie praat met hem, Rier van Commissarissen. En het is natuurlijk begonnen bij Fouke Boy, die zal de eerste contactlijn hebben. Dus dat hij even met de Rier van Commissarissen praat, het vind ik net zo heel apart, wat ik eerlijk zei hoor. Aan de ene kant net, want ja, Rier van Commissarissen. Nou ja, dat ik weet wel wat voor flyers had zien in de koepen, dat is net zo slim. Maar ik denk dan, ja, aan de andere kant, het is wel een orgaan wat tafershow horen mat. En stel dat Jos altijd wat op achter. Stel dat Jos Ulte aansen oer, nou ja, laten we zeggen, hij verliest zo'n keer briegen. Ja, dan moet dus een Rier van Commissarissen die het ek mij ervoor zwaar had dat hij ongesteld is, maar dan een oordeel vellen. Nou ja, je kent een hele gekke situatie. Ik vind het raar. Ik vind dit echt een taak van Fouke Boy. En ik vind het vreemd dat Fouke Boy net het eerste peteer gewoon het. Ik zeg net dat dit het eerste peteerwest had al maar er had een peteerwest waar de Rier van Commissarissen bij zitten had. En inderdaad, ik ging er vanuit dat Fouke Boy de man west is die het eerste peteer maar de naaitrainer viert had. Ja, want die geruchten die gaan al een week. Want dat gaat al eventjes. Dus daar is denk ik. Maar wat is er dan op zin om zo'n Rier van Commissarissen. Bert Hollander zit erin. Nou, die heeft toch ook wel een beetje verstand van voetbal in. Is het dan normaal dat je die daar even... Ja, maar stel dus dat je die situatie krijgt dat hij aanstaan het heel min doet. Dat ging natuurlijk net vanuit, maar hij verliest zo'n keer op Rieren. Ja, en dan vlucht hij eruit. Ja, maar dan kun je zeggen van ja, die technisch manager die het hem ongesteld had, die is verantwoordelijk voor zijn onstelling. En hoe de technisch manager, daar oordeelt dan de Rier van Commissarissen weer. Wie als de Rier van Commissarissen zelfs, dus ik peteer met hem. Ja, maar waar beneemt hem? Uiteindelijk denk ik dat dat een directietaak is. Ja, daarom. Dus net Fouke Boy. Nee. Attegraaf. Ja, dus Fouke Boy die komt hier altijd ongeschonden uit in dat opzicht. Ja. Maar goed, dan hebben we ook nog... Gezien. Want dan moeten dus al die posities weer op een invuld worden. Maar nevens mij leidt er ook nog altijd iets van Henk de Jong. Waarvan zo'n is van, we zullen ook nog een taakziekje, we zullen een rolziekje, dat hij weer bij Cambuur onder de slag kan. Hij hem daar dan nog iets hoe je het? Nee, want Henk is pas al weekend natuurlijk uit de roulage. En die mat nou eerst gewoon herstellen. En dan komt letter wel een functie te praat. Maar ik denk eigenlijk dat technisch directeur dat ik te stressvol is. Technisch manager? Onder directeur? Maar ja, had je een directeur, had je dan een technisch manager gehad? Nee, weet ik niet. Nou, ja, ik kreeg een scouting. En mijn spelers praten. Ik bedoel... De kwaliteit van Henk de Jong is, die kan spelers inpakken. En nou ja, we weten al wat Mark Diemers hier toe zijn had in de podcast van de Olver Peteren, die het Henk de Jong viert, het zien spelers komen. Ja, benut die kracht. En ja, liet hem lekker naar Valerenga vliegen om met Saroui te praten en die jongen helemaal in te pakken. En nou ja, dan broek je misschien kwaliteit. Het net lang. Dan speelt Takamir Saroui in de KKD. Hè? Hoe is het mogelijk? Ja, want Cambuur had natuurlijk dit weekend net spelen. Nee, dat weet net verlen, Nee, het net verlen. Nee. Maar Emmen pakt een punt. Go Ahead Eagles wint. Grains pakt een puntje. Oftewel, de concurrentie rint een beetje uit. Ik zou een vraag om. Andor. Ja. Max die al een beetje zwaarder. Ja, een beetje zwaarder hoor. Ja, een beetje zwaarder. Ja, hè? Ja. Dit is wat eerst. Nee, vorige week. Toen zei ze dan, maak ik me grutte zwaar. En toen zei ik nee, geen grutte zwaar, maar een beetje zwaar. Okay. Maak je die zwaarder nou dan echt gewoon zwaarder? Nou ja, komen de vrede wordt cruciaal. Zit Ulte dan op de bank? Als die zaak we nemen dus nou omrint in Ljouwert, dan zou dus nee. Nee, de geruchten of de loeren die wij jaren is dat hij ervoor opteert om na de winterstop op een bank zitten te gaan.
Nooit de winterpas. Dus ik net bij de Frieske Derby. Beetje trouwens kaarten voor winnen kunnen, hè? Ja, maar dan moet je wel eventjes antwoord Jan op de vraag. Hè? Welke vraag wil je Nou, de vraag is dus, waar maken in de laatste derby tussen Heerenveen en Cambuur de eerste leakmaker voor Cambuur? Dat is de 1-0 van Heerenveen, het wordt de 1-1. Waar maken dat doelpunt? Maar goed, hij zit dus nog net op de bank Hij bij zit de net op Frieske de bank. Derby. Nee. Mand. Als je dan het wist, even mailen naar sport@omroepfriesland.nl. Nou, ophoor ik het ons jou het antwoord gewonnen. Dan ben we de kleer mooi. Fatonzi. Nee, het kan wel langer. Ja? Jawel. Toontje van de Derby, kennen we wel. Kun je wel oorlogweekend draaien. Maar goed, hij zit nog net op de bank. Nou, dat is de loon, zaten we die jaren inderdaad. Dat hij ervoor opteert om in de winterstop te beginnen. Dan het Cambuur eerst een aantal weken vakantie. Nou ja, dan beginnen ze weer met trainen. Dan zullen ze op trainingskamp naar Zuid-Spanje. Nee, dat ken je wel mooi. En dan ken je mij. Ja, dus het is in die zin misschien ook wel een logisch instapmoment. Om dat 2 weken te doen, althans de competitie stilheid. Ja. Maar dan nog even, dat is dat wel, wel een goed moment. Ja. Maar waarom hij die Lietswietjes wagen? Ze had natuurlijk vreed. Het is een NEC. Ja, want ze weten, daarna heb je Feyenoord uit en daarna heb je Heerenveen uit. Dat ben Nevensdij, hoeveel punten? Nou ja, in Joe Dijster farm zoekt is dat min 0 punten. Maar ja, en de derby. Ja, bal is rond. Een wedstrijd op zich. Kan dit nou? Voetbal. En in Elf voetbal tegen kan je elf raar tegen rennen. elf? Ja. Raar in. Oh, het keer raar in, ja. Ja. Keer raar in. Maar NEC had een goede ploeg, hè? Ja, maar die spelen wat alleen een nog goeie maar, spelen alleen nog maar gelijk. En uiteindelijk wordt januari een nog crucialere maand. Want dan speelt het Cambuurtje in alle jaar concurrenten in Volendam, in Emmen. Dus dat wordt heel belangrijk. Maar Vreed wordt dus ook al heel belangrijk. Ja, cruciaal. Cruciaal. Ja. Ja, Cruciaal voor de eerste competitie. ja. Heel Cruciaal om in de winterstop net onder ons te staan. Oer Ulte. Want hoe sjost nou eigenlijk in Ulte, jongen, dan Roelof? Vies nou Ulte eigenlijk een goede trainer? Nou, voor mij zit hij er goed op. En dat is toch een beetje mijn maatstaf al. Altijd. Als mensen oeren hem jest, dan jest positieve loeden. Dus ik snap... Ik heb nog nooit in die het negatief voor hem is. Nee, ik net. Nee. Ik vreem me wel aan. Misschien komt dat nog. Hier het een beetje oeren onvallend voetbal. Maar voor mij had hij wel 4 strijd 12 spelen bij Fortuna. Dat is net per se een onvallend. Ja, maar hij kan bij Fortuna natuurlijk best geen wel disqualificatie in over. een ingewikkelde situatie. Ja, zeker. Dus daar moest net punten komen. Nee, daarom zeg ik het. En dat had hij het eerste hier. jaar maar zijn manier van voetbal in worden. Ja. Hij had ze in de Eredivisie houden. Ja. Als je een Op trainer het laatste moment trouwens. die het omstelt wordt in Ljouwert, die krijgt gewoon een opdracht mee. Want Cambuur stiert voor een bepaald soort voetbal. Ja, als je betonvoetbal speling in, dan hou je je net lang vol. Dat weet Jos al tegen. Ja, maar dat is een beetje een uitspraak van Henk. Ik altijd niet. Dat Robbie altijd niet vreemd ja dat ze is. Als Jos al tegen 4 strijd 12 spelen en dan hard Cambuur erin, dan is dat prima. Ja, maar dat zeggen ze nou toch ook bij Heerenveen. Dat wie ik wat meer betonvoetbal, 4 strijd waar. Ja. En dan komt er toch kritiek. En uiteindelijk... Nou ja, maar zo is het toch? Volgens mij voelde de kritiek best mooi. Want ik dat ze in het stadion net fluitje. Nou, ik denk dat de Cambuur-fans voornamelijk verlet van punten houden, hoor. Ja, dat bedoel maar ik Roelof, dit eigenlijk is dan een ook net bij droege eigen beweren. Dat er net een heel soort fluitconcerten wie. En meesten wie toch echt ontevreden. Nou, nee, fluitconcert. Ik geloof dat ik net één keer een fluitconcert Dat is dat de supporters van SCRV dat die wel tevreden wie, maar die zontje punten op de wijze hoe uit die zontje punten bij elkaar waren. Dat zijn 2 verschillende dingen. Daar had je een soort kritiek. Nou, ik denk net dat er een soort kritiek wie. Fluitconcerten. Op de speelwijze Ik geloof net dat hebben ik we het 1 keer de fluitconcert jet hij in het Abeletse stadion. Sinds de komst van Kees van Wonderen hebben we het hoor. En natuurlijk weer wel wat kritiek. De allereerste wedstrijd, vooral van u Sparta eigenlijk. Sparta thuis, de Hesto West. Ja, dat wie net om Montesjen. Nee. En wie geen fluitconcert nou? Ja, ik geloof net dat ik toen een fluitconcertje jet heb toen. Nee. Omdat basically ik wel, er is wel een soort van begrip voor de wijze waarop ze spelen. Maar ze hebben wel een ploegje die knokte. En ja, ik denk net dat het heel lang door die matten hier of door die mat. Dat ze elke week beton voetballen op een mat. Maar dat wie ik net het geval, hè? Sparta wie heel verdedigend, heel min. De wie nog zo'n thuiswedstrijd en Emmen uit. Emmen uit wie dramatisch. Eerste helft is Volendam wie net goed. Ja, maar die oorwedstrijd wie net goed. Volendam thuis, de eerste helft van Volendam uit wie echt heel min. Wie gewoon heel meer voetbal. Maar je Sparta 0-0, wie net meer voetbal. Ze gewoon hartstikke in kansen voor je Sparta. Zit wel seks op dit stuit. Ja, maar dan is het toch net leuk, want je gaat toch naar het voetbal om gewoon naar een leuke wedstrijd te zien. Ik bedoel, ze voetballen echt net mintje in Emmen. Nee. Emmen uit. Nee. Maar ja, ze krijgen maar 1 kans. Ja. En dan zitten ze maar 1 keer tussen de beide pijlen. Dan is er net zo volle on. Nee, en dan komt er toch kritiek. Dan is het toch logisch dat er kritiek komt.
Ja, maar ik vind het... maar nou krijg je hoe noem je dat? Een semantische discussie. Nou, praten we langs ook heen. Semanski-discussie. Semanski? Die voetbal bij Feyenoord. En waarbij we gaan erover hoe Cambuur. Als Jos Ulte als 4-3-2 speling gaat, denk ik echt nadat hij dan dat de fotten dat de Emmy site wil heen en knalt en dat al in dit seizoen net. Dit is natuurlijk een cruciaal hier met het ego op het nieuwe stadion. Dus in dit seizoen komt hij er maar bij. Maar als hij dat dan volgend seizoen spelen zoeken, ja, dan denk ik wel dat op een gegeven moment dat verzettelen niet. Ja, dan pikt het wel de publieke maar je bent toch wel geneigd om te zeggen van sinds Jos Ulte verzinnalist. Want daar werd Heerenveen nog al die kansen wist te creëren. Maar dat doet Cambuur echt net. Cambuur creëert niks. Dus er moet wel iets komen dat je zegt, nou ja, en nou hebben we de spelers, maar we betere spelers hebben. Maar we 2 nieuwe vleugelspitsen hebben, maar Uldrikes vervangen worden, terug Boeren, maar ze bij de voet of maar wat is. Creatieve middenvelder, dat wat vaak goed hebben, hè? Je zit creatieve, ja, nou, goed. Ik heb wat dat betreft wel een boel vertrouwen in Moulin, maar ja, die al zo lang geblesseerd is. Komt hij aan weer waarom, Moulin? In NEC? Of nee, dat is. Of is het het einde van het jaar nog altijd net? Nou, ze hebben vorige week het Bosgaard onjoen dat ze. Wat gas waarom nemen met hem, want hij hier de hele tijd hij kwakkelde wat en dan wieden we fit, maar dan kreeg je toch weer last en nou ze zijn van oké, we hellen die er helemaal uit, omdat helemaal fit is. Dus ik denk dat iets in de speelt hoor. NEC. Het zou wel lastig worden kennen. Dat is lastig. Ja. Maar goed, dat is het probleem van Cambuur. Er komt van de vleugels niks, dus de spitske niks. En die droeg het er helemaal op. Maar wat zal Ulte dan aan zijn wand? Ja, dat weet ik niet. Hij de trainer. Dat snap ik. Maar ik voorstel van betellen. Dus, maar speculeren is hij zit hier de dag voor om dat een beetje te... even een beetje speculeren. Ja. Wat hij gewoon voor jou het rijspeling in? Of maakt hij toch iets verdedigender? Of hij is iets van nee, gewoon staat trok in en meer creativiteit op het middenveld, zodat je die voorwaarts wat meer onder spelen krijgen kunnen. Maar je moet die vleugelspitsen aan het voetballen zetten krijgen. Ja. En als dat op het moment dat gebeurt en er gebeurt wat en er komt wat waai, dan komt zo'n spitsen in de rol. Dus het is ook die in het te matchen met te horen. Maar die vleugelspitsen, daar loopt volgens mij de bottleneck van het verhaal bij Cambuur. Maar ik ben net goed genoeg. Had ik net gewoon kwaliteit bij? Ja, dat zeg ik. Ik zeg ze ben net goed. Ik vind ze net goed genoeg. En dus met een Bambi is een aardigste lekkere draaikont. Het is. Van de waar zei het nou? Bambi. Bambi. Voor mij had hij. Het is wel knap dat je in je woord op 100 verschillende manieren uitspreken. Nee, maar dat had weer nou te bij die. Ja, dat is. Maar zij is het nou goed, net goed voor mij, maar dan zit ze op de tribune bij die man en die door oor niks als praten over Bambi dit en Bambi dat. Dat zit meer in mijn kop. Dat ben ik kwalijk. Ja, jou helemaal niks. Bedoel het net verkeerd? Nee, hè? Zeker net. Pakt hij al bij de camera, zeg dat? Ja, hij pakt de camera. Ik weet niet dat het wat ik nou, het zit me niet te binnen, Roelof. Ja. Want nevens mij heeft hij nog iets monteerd van Kees van Wonderen, of net? Maar we daar nog even naar luisteren. Als voorzitter van de fanclub. Als voorzitter van de fanclub. Ik krijg een telefoontje van de penningmeester. En die zei we moeten toch even horen. Wat Kees van Wonderen voen van de wedstrijd in Utrecht. Aha, nou, ik ben benieuwd. Ja. Ja, Nederland ga je nooit met een goed gevoel naar huis. Dat blijft altijd nasurren. Maar ik heb ook wel in de kleedkamer gezegd tegen die jongens, wij moeten echt niet nu met de schouders naar beneden en de kop naar beneden. En dat snap ik wel vanuit het resultaat gezien. Maar dit is wel waar we mee verder moeten en kunnen. Als je kijkt naar wat we op de mat leggen en wat we in de arbeid verrichten en hoe het ons spel eruit ziet. En hoe je tot kansen komt. Dan kan dit ook gebeuren. Deze moet je accepteren en je moet weer verder. Zo is het. Moet je het nog duiden verder? Nee, dat hoeft er net te duiden. Dat bedoel ik nou. Verstandige man. Hij zei nooit rare dingen, toch? Hij zegt geen rare dingen. Hij is gewoon een verstandige man. Hij is precies het juist. Wat je de eerste helft het jongen heeft. Hartstikke leuk voetbal. Niet in de erevoorzitter Riemen van der Velde. Net in een waarheidje. Zo is het. Jongens, het wie een heugelijk weekend. Historisch weekend. Ja, voor Arjen van der Heijden. Ja. Want de oort onvallen van SC Heerenveen, die scoorde dit weekend. Jong FC Utrecht zijn allereerste doelpunt in het betaalde voetbal. Hij moest er trouwens wel wat moeite van doen, want hij scoorde niet keer uit een corner. Die bal die werd al daar net van richting verloren. Uiteindelijk zei de scheidsrechter, het is een eigen doelpunt. Arjen weet er net bij eens, die ging naar Ouwerin naar de scheidsrechter daar. En die zei van, hou eens eventjes, hij moet op mijn konto komen. En uiteindelijk is de scheidsrechter ermee akkoord gegaan. En Arjen die hing het nou onder de telefoon. Als het goed is. Dag Arjen. Dag. Ja, klopt het een beetje wat ik nou zei? Want net elke nien had het doelpunt natuurlijk zoen. Maar wie het nou een eigen doelpunt of net? Nee, wie mijn doelpunt. Het wie die doelpunt? Nee, oké, dat even nu ter wereld is.
Maar hij waard nog wel onrekken, toch, Arjen? Ja, weet ik. Maar als hij net die onrekken, wie die echt de going in. Oké, maar de skiers zochten toch eerst dat het een eigen doelpunt wie? Ja, in het field. Ik vroeg het in het field toen hem. En toen zei hij eigen doelpunt volgens mij. Toen zei ik ook van, ik kom naar de wedstrijd toe, even show, even. En nou, sa. Ja, maar dan is de wedstrijd klaar. En dan heb je een woen van Jong FC Utrecht. En dan ga je naar de skierstocht daar. En dan klopt je even op het kermetje. En dan? Wat gebeurt er dan? Nou, dan steeds ik wel met mijn goal is. En toen hij met mij akkoord. En toen werd hij, zeg maar, en toen had hij hem op mijn naam gezet. Ja, en dan en wordt het ook bezoen dan met videobeeld. Dan is het nog even Sjen van ja, morgen die bal die gaat er in één keer in. En dan alles wordt erbij hellen, alles uit de kast. Nou, nee, ik hier hem zelf zien. Ik hier hem net toen hem lieten zien. Maar ik hier hem zelf wel even eerst zien. Toen ben ik naar hem taggen met dat verhaal. En dat leurde hij gewoon. Dus toen had hij hem op mijn naam gezet. Oh. Toen was toch een tikkie, Stuart? Nee. Dat net. Nee, maar dan heeft het wel behoorlijk vier, toch? Want ja, dit wie die allereerste doelpunt in het profvoetbal. Heeft een paar dagen vrij, hoor. Dat is vreselijk op stap geweest op het Heerenveen. Nou, vreselijk is misschien wat oederen. Maar ik kan wel even Halloween vieren in Heerenveen. Ja, klopt. Ja, oké. Nou ja, goed. Dan drink je toch een paar biertjes op het eerste doelpunt. Ja, een peer. Net volle. Nee. Hij is nog last van een stem, nevens mij, of nee? Van een stem? Nee, die klinkt alsof het juist er nog even Vodwest best. Nee, juist net. Wie zondag, hè? Zaterdag voor het West. Ja. Oh ja. Hey, maar hoe gaat het er in Limburg? Want hij is natuurlijk de oerstap maken naar Roda, naar Limburg. Gaat het een beetje lekker met Jurgen Streppel? Ja, zeker. In het begin wie het vooral fit worden en zeg maar onder het speelplan en de tactiek helemaal onder de knie krijgen. En ja, nou gaat het goed. Nou zit ik in de basis en nou waarvan Utrecht won. Dus dat is wel even belangrijk, want daarvoor hebben we verlend van Top Os. Die konden we eigenlijk net verliezen. Maar nou gaat het goed. Ja, want op welke positie zit dat nou dan eigenlijk, Arie? Want ja, dat is natuurlijk van... Wij kennen daar als een echte linksboeten. Maar ja, bij Roda speelt het echt Limbombe. Ja, ik zie rugsboeten. Dat is dan een rechterkant. Oké. Ja. Wel lekker, hè? Voorzetten Jan mijn spits als Dylan Vente. Ja, zeker. Alles wat hij onraakt is een goal. Ja, echt net normaal. Nee, maar dan komt het... Ja? Nou ja, als de laatste 2 wedstrijden in de basis. Daarvoor moesten ze het vooral hebben van invalbeurten. Hast dan nou het idee dat je een basisplak te pakken hast? Nou ja, maar natuurlijk de concurrentie is goed elke week weer voor strijden. Maar ik denk wel dat ik nou mezelf een basisspeler kan noemen, ja. Ja, want op die linkerkant is het dan Limbombe. Nou, dat is misschien wel de smaakmaker. Bij Vente, die maakt het een soort doelpunten. Wie is voor jou dan de concurrent eigenlijk? Mohamed Malai en Lennart Daniels, die kinderen ook spelen. Ja. Dat binnen een beetje de boetespelers. Ja. Ja. Maar ik toch wel toes fotgongers. Ik denk, nou, oké, hij gaat fot, snap ik. Want maar echt een minuut meisje in keer nou. En dan gaat hij naar Rode JC en daar zit hij maar die Limbombe. Ik denk, waarom gaat hij nou naar Rode JC? Want dan had hij als grote concurrent die Limbombe. En dat is een hele goede voetballer. Ja, maar ik zie sowieso leven rugsboeten. Dus dat had ik al, dat had ik al besplitst met Streppel. Dus ik wie sowieso voor de rugsboetenpositie hellen. Ja, want dan komt natuurlijk de jeugdopleiding bij SC Heerenveen. Hij is op Sontje hier geleefd, die debuut al maken. 3 seizoen voetballen bij Heerenveen, maar nooit echt tropbrutsen. Hè? Heeft er zelfs ook een verklaring voor? Ja, meerdere dingen, denk ik. Maar ja, het is helaas nooit helemaal lukt. Maar wat is dan het belangrijkste waarom het net slag is? Het belangrijkste, ja, dat is lastig te zeggen, vind ik. Ja. Lauwe trainers. Het Lion de trainers, jongen. Ja. Streppel, het Lion Streppel. Oh, lul, ja. Ja. Oh, daar komt geen antwoord op. Nee, ik denk dat Arie een wieselijk stil hoort dan. Maar dat best wel Margong, maar Streppel naar Limburg. Hè? Want die had hij ooit debuteerd in Litten. Toen de 50 weer is in oefenwedstrijd in Boetenpost. Ik me nog herinneren. Toen wie Streppel die trainer. Die had blijkbaar wel wat die shot wat hij want die neemt hij dus een beetje maar mee. Hast je een klik met Jurgen Streppel? Ja, hij praat sowieso volle mij zien spelers. Daar hoor ik wel van. Maar Steven Vreetje, Arie en Roelof een klik heeft bij Streppel. Nou, en? Nou Roelof. Is dat een klik bij Streppel? Ja, ik spreek nou namens Arie en mij, denk ik. Als we zeggen dat wij net bepaald als een klik hier met Jurgen Streppel. Ja, Henk Veerman ik net trouwens. Weet nee, ik maar nog. bij Streppel weet altijd, die shot achter elke beer met vijf, jongen. Ja. En dan bij elke vraag die stelt, bijvoorbeeld, nou Jurgen Streppel, dit weekend Groningen, wat denk je? Ja, mooie stad. Ja,
En was het weer gisteren nog geweest met mijn vrouw uit eten. Ja. En hij controleerde ik altijd op parkeerplak bij Squatterwoord. Dan zeggen ik in één keer, dan moesten ze voetballen in Utrecht of zo, Heerenveen. En dan zeg ik gewoon bij de nummerplaten, bij de auto's die parkeerd staan op het parkeerterrein, van hey, wacht eens eventjes, die komt uit de buurt van Utrecht. En dan toch dat er misschien een scout bij het trainingsveld ziet te zien om wat geheime trainingen en een beetje dat trottenfluisteren naar de trainer. Dus goed, wij hier een wat moeizamere relatie als daar met Jurgen Streppel, denk ik, Arjen. Ja, wat maakt Arjen daarop zeggen? Ja, helemaal niks. Helemaal niks. Bevalt het een beetje dat Limburgse Arjen? Jawel. Dus 4 op diezelfde. Ik vind, natuurlijk is Friesland overtreft niks. Maar het is prima. Het is alleen nog wel, er is helemaal geen wetter. Dus toen ik daar in de simmer wie het echt warm is. En Jig is dan vaak op de boord naar Sneekermeer of naar iets. Maar dat had hij totaal net. Dus dat miste ik wel toen. Maar nu is het is prima. Ja, als het heel warm is ik dat de grotte van Valkenburg. lekker cool. Gaia Zoo in Kerkrade, super. Wat is dat? Ja, dat is zo'n Wildlands Emmen, maar dan Hasterde. Dat is een beetje... Gaia Zoo? Gaia Zoo is dat toch? Is dat wel van je? Dat is mijn selectie, ja. Oké. Nou ja, goed. Dat is het hoogtepunt van Kerkrade. Het hoogtepunt van Kerkrade. Wel lekkere fly in Limburg. Ja, dat zeker. Ja, dat zeker. Rijstfly, heerlijk. Ja. Laatste vraag, Arjen. Komt er ooit nog weer waarom naar Heerenveen? Om te voetballen dan? Nee, ik hoop het wel. Ja, hè? Hopen wij ik. Ja. Dat hopen wij. Dat hopen wij. Voorzitter van fanclub van Arjen van der Heijden. Ja. Dan ben ik al vastzitten van de fanclub van Kees van Wonderen. Kees van Wonderen, ja, dat is een sympathieke, leuke trainer. Dat kunnen sommige oren tegen. Ja, super. Hey Arjen, dit weekend, maat je hem dan eigenlijk? We moeten een man die een jong AZ. Oké, nou, rol ze op en nog een doelpunt. Ik zoek er weer een Rieselingen. Lekker der man. Op Weidewormer. Op Weidewormer. Man die te jong. Lekker man. Man die te jong. Waaien, Rijn. Ja, amper publiek. Ja. Zo'n trainingsveldje. Wat een ambiance. Ja. Zin in? Ja, altijd, hè. Goed zo. Hey Arjen, hartstikke bedankt, jongen. Dat staat even op de telefoon. Succes daar. Jo, hoi. Ja, dankjewel. Oké, hoi. Dat wie Arjen van der Heijden. Ja, nooit echt troprutsen bij Heerenveen, hè? Nee. Jammer. Nee. Nou ja, op het moment talent, dat we zeggen, die eerste wedstrijd is dat jeetje, dit jongen het alles. Maar speel ik bij Nederland onder de 15 en nou ja, ik weet niet precies meer in Holland welke, maar ik kan googlen. Maar welke Google daar eventjes dan. Welke onder de Njontje of zo. Hij kon naar Ajax ooit. Ja, dat sprake van West. Het sprake van West, jazeker. Het is jammer, ik bedoel, dat zijn jonge Frieske jongen, we zullen dat bij van die boegbeelden zat op het dat nou ook is, die je heel goed boeken kennen. Alleen ja, dan is het jammer dat het net slag het is een rol die Mats Keulen nou heeft. Dat hier misschien ook wel wat West van Arjen van der Heijden. Een wingback opkomend, dat hij wel een beetje in hem. Maar we jaren dus nou, hij speelt liever onder de rechterkant. Ja, nou dan. Johnny Jansen. Al die trainers hebben alleen maar aan de linkerkant wel zetten. Nou, dat is toch een kapot? Ja, maar trainer. Nee, Arjen. Nee. Nou goed, jongens, dit weekend nog wat leuks? Donkjes. Nee, een cruciale wedstrijd. Oh, donkjes naar NEC. Ja, hij gaat NEC. Vreetioen. Ja, een beetje KKD-tijdstip. Vreetioen 8 uur. Vreetioen 8 uur. Nou ja, beter dan 19 8 uur. Ja, dat is ik. Of Sneun, Jochen Hoeren bij het Van Dongen en de Roo-stadion. Ja, daar moet ik in. Excelsior. Excelsior. Ik heb me nou wel heugen, een wedstrijd. Ooit 4-0, 0-4. 4 keer Bas Dost. Ja. Dat wie nog een onval met Bas Dost, ACID Narsing. Dat wie nog een stieren. Ron Janssens trainer. Ja, de oorclub van Robin van Persie. Ja. Excelsior. Ja, dat klopt. Trouwens, ja. Hij en Wolles West, nou, dat gala, hoe heet die, dat sportgala, hij en de Wolles West? Nee, geloof ik niet. Van de NOS? Ja, hij was West, ja. Ik heb wel een mooi verhaal dat wie een cameraman en die moest, die moest voor de moest hij naar de wc. Kindverhaal, ja. Dus hij gaat naar de wc. En er zit iemand te schieten. Daar kwamen loeren van het hokje. Dat wie net normaal. En stonken daar. En hij moest alleen nog gewoon eventjes bij het urinoir. Hij moest even zijn behoefte van. Maar alle machten, die cameraman, die zei van ja, wat stonkt het hier en wat komt er toch een lawaai van dat huiskoor. En ja, dan wil je toch nieuwsgierig. Want ja, het is wel een sportgala. Al die topsporters, hè? Al die topsporters. Ja, wie komt er uit het hokje? Waar komt er uit het hokje? Ik heb geen idee. Nee, ik ken het verhaal. Robin van Persie. Nee, joh. Ja, nou ja, Robin van Persie, die kwam uit het hokje. Nou goed. Zou anders op het tijd.
Zulke mensen gaan niet gewoon naar de wc op de ski. Zij is het. Nou goed, en Doos zit weer een plaatje draaien. Ja, maar jongens, wacht eventjes, want waarom doe ik net Cambuur NEC? Dat is omdat ik kaarten kreeg op me hier voor een fantastisch concert. Althans, ik in de vanuit van Milford Milligan. Dat zei je hem helemaal niks, maar Milford Milligan die ziet. Er wordt nou googeld. Ja, die ziet in de show van Johan Derksen, die hier zo'n blues en rock show. Daar ben ik geweest in het Theater Snits, fantastische muzikant. En die heeft nou een soloprogramma. Zit in de lawaai, komen de vreet en daar zal ik hinnen. Heeft u daar kaartjes voor? Heb ik vaak kaartjes voor. Hoe kaartjes prutsen? Nee, Ja. Ik had 2 kaartjes. Pak even de camera. Ja, ik pak de camera. Want ik het wel of wat Geert het van. Geert kind het toch gek iets beter tegen. Ik ga dat zoent vorige week, die oproep van Geert om Sipke Hulshoff, hij is serieus aan twijfelen in West. Na die oproep van Geert om waarom te komen op een camera, Sipke Hulshoff die denkt... Sipke die het in verstaan staan en ik docht. Ik docht het. Ja, maar ergens eerder Arne Slot, hij had het voor Arne Slot zei Arne Slot erbij. Dan nog 1 keer een oproep, Geert, van de prijsvraag. Wat met de meesten van? Ja. En dan wel ietsje kwatter. Ik heb straks nog een geruchtje nog even. En dan zullen we dan uit. Oké, let op, komt die 2 kaarten kun je winnen. Toch maakt het wel een prijsvraag. Waar van de Cambuurspelers maken de eerste leaguemaker in de laatste derby tussen bij de clubs in mei? De 1-1. Dan moet je me eventjes mailen naar sport@omroepfriesland.nl. Ja, dat mooi. kan nog heel lang door. Stil nog even dat doggen. Elke keer beter. Nou een geruchtje. Nou, Kees Rosemond gaat natuurlijk vol bij Jervin. En ik ga de opvolger. In de wandelgangen. Oei. De Kuiengongen. De Kuiengongen. Dirk van der Meer. Dirk van der Meer. Varkeert. Zoon van... De reden om te beginnen, Oer. Toch net Keertsen, hè? Ja, Dirk van der Meer, jongens. Ja, ik lees hem even voor. Dirk van der Meer. Even een open goal toe waar. Dat is de zoon van... Bart van der Meer. Van Bart van der Meer. Ja. En, zit in de quote 400, hè. Die had altijd die zit met al die melkpoeien daar in China. Aus Nutria, de haarsponsor. De dikste man van Dirk van der Meer is een klasse kerel. Dat is die zoon. Dat is een klasse kerel. Dus dat zo, misschien een hele goede algemeen directeur wezen kinderen van Jervin. Ja, dat is dan dat ben de geruchten. De geruchten. En wel zodanig dat ik stik. Ik gooi maar eens even niet. Maar Dirk zit direct in die handel bij zijn huid. Ja. Nou, hij zit, hoe heet dat bedrijf? Is aan een investeringsbedrijf. Ja, investeringen. Die grote tournee staat op het stadion BMH Investment. Ja, zoiets. Ja, die ging voor de wereld. Hesto ik nog gewoon een mooie one-liner, hoe voetbal of zo? Dat was echt net daar. Ja, een mooie one-liner. Dan is de cirkel weer rond. Ja. Zo ben je het programma begonnen, zo eindig je weer dek. Zo, dit is dus Excelsior, Jervin en in principe is Jervin de favoriet. Maar het keer raar in het voetbal. Dat die uitspraak dan weer van Roelof komt, verbaast me wel niks. Dirk van der Meer sprutsen. Want ik gooi me toch even in. Ja? Dirk van der Meer die won ooit een premie op een PC. Dat deed hij in jongetje 96. En pak ons de camera even. En dat doe die. Dat pak ik even de camera. Dirk van der Meer die won een jongetje 96 de premie op de PC. Dat deed hij met Simon Minnesma en Arie Den Breeën. En ze wonen in de tweede omloop van het parcours van Erik Seerden, Reense Bleker en Thomas van der Meer. Die weekend. Ik denk naar Shorttrack. Dank je, Shorttrack. Hartstikke mooi. Jongen, die weer bij die farm die daar, jongen. Dankjewel. Nijweekend weer met de red. Waar zit je dan? En dan de Kees van Wonderen. Jongens, voor Nijweekend. Dag. Geen raar in. Echt, dat is goed.